project Limburg Magnet is een project van de Limburgse Werkgeversvereniging. En ze hebben ons Sobox gevraagd om dit project te gaan uitvoeren. Het bestaat uit 4 deelprojecten. De College Tour Limburg, de Tour de Limburg, bustochten langs een aantal aansprekende bedrijven in Limburg. De online verkiezing aantrekkelijkste werkgever van Limburg, waarbij bedrijven zich presenteren aan Studerend Limburg. En tot slot een online opleidingen en carrière-module, waarbij bedrijven en studenten met elkaar in contact gebracht kunnen worden. We leiden heel veel mensen op. Universiteit Maastricht, Hogeschool, Zuidhogeschool, Fontys. Maar die mensen gaan voor het merendeel ook weg. Zelf heb ik ook nog gestudeerd aan Zuidhogeschool. En als ik kijk naar mijn klas, is het merendeel naar de Randstad gegaan. En dat willen we nu met dit project verandering in gaan brengen. Zuid vindt dit belangrijk, omdat Zuid voor zichzelf ook een belangrijke rol ziet in de regio. En ze wil samen met de regio de problemen oplossen en aanpakken. Nou, dat doet ze door onderzoek. Problemen worden onderzocht, voorzien van antwoorden. En dit is een voorbeeld van zo'n probleem. Werkgevers hier vragen naar werknemers, daar dreigen tekorten. Dus wij proberen dan ook door dit soort activiteiten te stimuleren dat onze studenten ook hier in de regio blijven. Wat we gezien hebben is dat studenten te weinig inzicht hebben in aantrekkelijke baan- en carrière-mogelijkheden binnen bepaalde sectoren in Limburg waar naar verwachting tekorten gaan ontstaan. En door middel van dit project willen we die bedrijven een inzicht geven in wat zijn nu die baan- en carrière-mogelijkheden, zodat de jongeren daar in een vroegtijdig stadium hun studiekeuze op kunnen aanpassen. Stel, van de ruim 3.500 studenten die hier jaarlijks afstuderen, blijven er 3.500 studenten in Limburg. Stel, dat betekent dus voor alle bedrijven in de regio dat ze voldoende capaciteit hebben voor nieuwe medewerkers en nieuw bloed in hun organisatie. En dan hebben we het natuurlijk ook nog over voldoende hoogopgeleiden. Brainport toont ook aan dat Zuidoost-Nederland een van de motoren van de Nederlandse economie is en nog groter zal worden. Dat is nog veel te onbekend op dit moment. Studenten weten niet welke mooie bedrijven we hier hebben. En het ligt aan beide zijden. Het ligt aan de studentenkant, het ligt aan de bedrijvenkant. En met dit project willen we juist die koppeling maken.